Het rent aardig gewoon. Er komen weer een paar mensen bij. Die wezen dat rent stiekem terug. Wat dus ik opvalt, dat ik praktisch iedereen, die stemt dus wel voor de provinciale verkiezingen, maar ik voor het wetenschap. Er zijn weinig die voor in komen. Praktisch alle keer voor beide, wetenschap en provinciale staten. En nou, zodat het je rent, vergeleken bij vorige keer, het rent je mooi toch? Ja, niks te redden. Ik ga juist direct naar even televisie zien, ik hou me op Friesland even zien. Ja, ze had al wel goed met ons voor, maar wij moeten er maar een beetje inslaan die we inslaan hebben. Want als we direct weer verhoring gaan, dan ben we weer bij af. En dat lijkt me net zo noffelijk daar. Nou, als burgemeester even de stembureaus los. Je wordt net alle jaar slagen, want er zijn wat andere dingen op het programma. Maar nu ben ik even in Kalmersweg. En even zien hoe dat rent. En even harkje hoe de leden van het stembureau het maatje. En hoe rent het? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik heb nog net zo'n idee. Want als ik bij een stembureau kom, dus mijn tweede trouwens nog maar. Dan zoek ik nog geen kiezer, dus ik weet het net. De druksperiode, dat is midden tussen fjouwer en zomer. Dan is het echt druk. Dan komen er soort mensen uit Burgwijk. Die komen hier dan heen te stemmen. Wij hier door de kant beginnen trouwens, jij wachten hier bij de eerste nikkel van. Die dingen het dan verder het werk. Maar de grootste keppelmeester die komt na het werk. Officieel ben ik hoofd van het stembureau Kalmeloon, steeds maar. Maar ik heb eigenlijk officieel, je wordt neer te doen, dan nog een oren aanwachten en dan beginnen de tellingen. Maar stel dat er ergens wat misgaat op een van uw bureaus, dan word ik onmiddellijk op een hicht gesteld. En stel dat het een ziek of onwel of er is wat, dan maken we onmiddellijk voor vervangingswaardigheid. Dat soort dingen gaat wel via de ambtelijke organisatie. Maar ik moet wel op een hicht gesteld worden, want het moet al je verantwoord gebeuren. Ik heb vanmorgen stemd voor zelfs, heel wichtig. Voor het wetenschap en de provinciale steden. Twee hele wichtige bestuurslagen in uw provincie. Stem je voor de wetenschap naar Oors als voor de steden? Ja, ik wel en heel bewust. Want ik vind absoluut dat je het wetenschap skieren moet van de politiek. Of eigenlijk andersom, de politiek moet net zich masterminds van het wetenschap. Nee, dat hoeft voor mij net. Het had weinig zin volgens mij. Heel versnipperd om het omgaan en al. Nee, dat is belang net van uw Friesland en uw Noordoost-Friesland net. Maar het wetenschap je toch goed wettig en de politiek wordt de politiek. Ja, het had wel mijn kwam uit te staan. Wie is het voor jou nou een moeilijke kar om te stemmen deze keer? Nou, aan de ene kant wel. Het is heel moeilijk in de politiek. Dus daardoor is het, en van het wetenschap weet je net zo vallen. Daar mag je echt wel kaart voor doen om te zien wat je daarvoor krijgt. Ja. Had je nou ook oorstemd als bij de laatste verkiezingen? Voor de ene wel en voor de horen net. Ja, ik geloof weer maar net in hokjes denken. Het is hartstikke mooi dat we hier in Friesland zitten, maar we gaan mijn kwam naar Nederland en we moeten mijn kwam er goed hebben.